Ik ben Rick, compagnie van het team Utrecht Time Machine. En wij doen nu voor de 4e keer mee aan de Hackalot, volgens mij. 4e keer? 4e keer, maar dat zijn 3 echte keren. En natuurlijk 1 keer die corona-editie die eigenlijk een soort van Hackalittle of... Ja. Maar een heel trouwe deelnemer dus. Ik zit ook 4 jaar in het erfgoedveld nu. En eigenlijk op het moment dat ik ging solliciteren, toen kwam ik eigenlijk de Hackalot tegen al op internet. En dacht ik, dit wil ik dan ook aan meedoen. Ja, serieus. Oké. Ja. En je andere teamleden, waar komen die vandaan? Nou, we zijn eigenlijk... Utrecht Time Machine is eigenlijk iets waar Universiteit Utrecht aan meedoet. En Utrechts Archief, maar nog heel veel andere instellingen in de stad. En we hebben ook nog Shannon als extra team. Shannon Vermuiden, die mensen misschien nog kennen van de podcast die jullie hebben gemaakt. Maar zij is ook in ons team eigenlijk erbij gekomen. Maar zij werkt bij het Zuiderzeemuseum. Dus heeft op zich niet iets met Utrecht, maar wel een heel fijn teamlid om erbij te hebben. Ja. En de vraag is natuurlijk, wat gaan jullie doen vanavond? Ja, je kent vast dat gevoel wel dat als je voor een schilderij staat of een hele mooie ouderwetse tekening, dat je eigenlijk een soort van ingezogen wordt. Hè? Maar dat willen we eigenlijk gaan proberen uit te drukken. Dus dat je daadwerkelijk in een schilderij kunt springen, als het ware, en daar dus ook in kunt rondlopen in die wereld, in 1500, in 1600. Wow. Ja. En dat je eigenlijk op die manier van schilderij naar schilderij kunt springen of kunt lopen en... puttend uit allerlei verschillende collecties. En het wordt echt een soort spel, is het idee. Maar dat je dus echt ondergedompeld wordt in die wereld van al die tekeningen van getekende stad, maar ook schilderijen en dergelijke. En ligt een tipje van de sluier, want hoe ga je dat in hemelsnaam aanpakken dan? Het zal je niet ontgaan zijn dat er allerlei ontwikkelingen zijn op AI-gebied. Ja. We hebben natuurlijk de bekendste ChatGPT, waar je mee kunt chatten en zo. Maar ook op het gebied van beeldgeneratie, zeg maar. Dus DALL-E is er eentje die heel mooi beelden kan produceren. Dan typ je iets in van ik wil een schaap met je kunt helemaal een beschrijving geven van iets wat hij moet maken. Ja. Maar er is ook een AI bijvoorbeeld die uit een bestaand plaatje diepte kan halen. Of tenminste kan, doordat hij zoveel plaatjes heeft gezien waar diepte in zit, dat hij dan kan berekenen of gokken van dit zit waarschijnlijk op de achtergrond, dit zit op de voorgrond. Ja. Dus die gebruiken we om vervolgens eigenlijk een 3D-wereld te maken van een plat schilderij. Wauw, en dan moet je nog iets bedenken omdat dat jullie dat ergens ingieten, een bepaalde vorm dan. Ja, dus we zijn bezig met Unity, een 3D game engine eigenlijk. En daar gaan we echt een wereld maken waar dus al die schilderijen uit verschillende collecties bij elkaar komen. En echt in een soort spelvorm ga je door die wereld bewegen. Dat is het idee een beetje. En je zegt meteen al allerlei schilderijen. Ik bedoel, het is niet, je gaat het niet met één schilderij proberen, maar je wilt meteen... Hoeveel schilderijen proberen dan? Je kent misschien wel georeference, dat mensen eigenlijk kaarten gaan crowdsourcen. Dat je zegt van, deze straathoek die ligt hier op Google Maps. En dat je op die manier mappen ze eigenlijk oude kaarten op hedendaagse GIS of plattegronden, zeg maar. Ja. En eigenlijk proberen wij dat een beetje in 3D nu te doen. Dat je zegt, ik heb hier de Domtoren, het topje ervan. Ik heb hier de Buurkerk en ik heb hier nog een ander punt op de grond. En als je een aantal punten uit een 2D-afbeelding op die manier eigenlijk tagt, als het ware. En zegt, op dit schilderij staat ook het topje van de Buurkerk. En dan kun je eigenlijk een soort puntenwolk van al die pixels uit je plaatje, die kun je in 3D eigenlijk een soort van laten herangschikken. Ja. Dus zo gaan we dat doen. Maar of we dat afkrijgen in 1 nacht, dat is de vraag. Dat is de vraag. Goed. Maar goed, het gaat ook om het idee, het concept, wat erachter zit. Ja. Oké, nou... Het is wel ambitieus. Heel succes. Ja.